loopt hij over straat achteraan. Echt? Kun je kijken of het allemaal goed? Ja. Zit Hij er loopt er terug. Hij Oh, loopt er dichtbij. Dennis, mijn vriend. Waarom doe je dit nou toch altijd? Wat doe je mee? Wat is het, Uit Nederland aan het praten. Hij zegt muurtje links van mij. Muurtje links. Waarom zit je toch altijd in soort campen? Wat doe je, zei? Waarom zit jij toch altijd die gunstore te campen, jongen? Wat doe je mee? Smerig mannetje. Wat doe je mee? So, what you gonna do? Well, your friend tried to shoot me, No. and you are now gonna drop everything you have on you. That's for starters. Yeah? You want my blue check? My blue t-shirt? Yes. Alright, Straight alright. naked. Right here, right now. Yeah, I understand. Also my fancy hat? Yes. Need to drop that. Ik ben dood. Ik deed nog niet eens iets. This Weet je like die? it? Alright. Your friend is dead now. I'm very sorry to say. Which friend? I'm solo. Yes, your friend. I'm solo. Hij praat in Nederlands, toch? Yes, Say? I'm solo. I'm not with a friend. Man. Hey, ik herinner jou nog wel, jongen. Jij hebt mij hier al eerder beroofd. Dit is payback, right here. What do you mean? What do you mean payback? Mister, wat was je mooie lijn ook weer? Oh ja, too bad you are dead. What do you Think that mean? was it? What do you mean? Ah, fuck off, man. Just walk away right now. Yeah, alright, goodbye. Walk away right Have a now nice or day. I'll shoot you. Yeah, have a nice day, bye. Hoe heet hij? Ik zal even kijken. Je weet toch hoe die heet? Je staat de hele tijd naast. Ja, ik zit niet naar hem te kijken. My friend. No, don't go to your friend. No? Where do I have to go? Step away from your friend. Alright. Hoe heet hij? Lester. Dispute maar direct. Jij. Nee, jij. Hij praat Nederlands, mag niet. Hoe stop ik al wachten? Control, pap. Schiet snel op dan. Zullen jou finishen? Echt? Ja. Maar mooi, dan kan ik ze zelf ook disputen. Talking Dutch in game is not